Bantansiu va visi 30 introu à peu près. Bombardam lui da mar bantansiu me sa pagalem ko bui. Mer montige a zubung na vi guaso. A zubung vi gigach. Vi dauden ba dik 1000 kilometer non tige a zubung. O harvis vi kach tige a zubung. A vis vin la, vis vin bon ber bit samor na teke zubung. Men magalem tamba don ag ma vin. Ag ma hanken on la miol vi get le sens. Ne vi mar. Sete vi bantansiu dan de visem Berlin niento. Eisti. Pibem city. Vi Berlin niento. Allora vi bandelin. Allora vi bandelin. Allora vi va petit poste. Puis petit poste baguette. Kees linenu. Vi dau passi in de nord. Puis en Allemand na original. Agvansi na original. Orgel de quoi. Vi dau monta patrouille kees terrenen. Hij lesket plaats voor de Bastille, bazenne. Hij laat de chevaux de frise rijden te Arens. De woeste passerelle hoe die passeert, bazenne. Mais wie je privé au patrouille d'un Allemand à au patrouille français, hij quoi de bers. C'est l'un des alertes de Hentelin en des alertes. Puis on chance de repli de petit poche, on chance de repli bij Hentelin de dappelvlas de combat daar. Hij wie hem dan kinwiker leef kenent. Puis bijvoorbeeld mon pichum na mar. Ben wie pem zit die jugentives niet tot Berlin obligaat dat die real dan plaats. Dan met non gempen non dan maar de squeeze en dan pio Berlin no kent we gaan bombardement pio die en bier dan maar. In qui koest. Se die dat koest maar beneden. Men niet wel lachen als dan die wieden wel lachen. Wil de regime discipliné de hele attaque. Wie hem lachen dan. Wie een attaque op plaats te wie. Wie een kast d'attaque. A die gaan real dan plaats aan pantasjoenen. A kijk man daar maar. Pio om ook gele zoudare. Wie hem lachen. Direct porter. Pio bio. Dat was commande dan. A giva bo a compagnes wie get noten dan. Hier zo reden troep elite dan de Allemagne dan. En de wie bio om ook gele zoudare wie lachen dan de rijden Arens kan man daar maar. Niet vast Arens dan. Pour un pet a tape port de go en un port d'Omo Baverde. A wan daar a wai de porter de compagnes daar. Troep compagnes. Pio heeft die halu ook men nie baas en nie kwart kin jong yon dasin genen. Zette menen kudu man pet aperen ba blai setingen. Ba kino blai setingen. Awa weg commencen zo manke wit den Allemande. Awa commencen de zisteraden tam. Daar enke zien kom zo blai striweren daar enke zien ga Russen capituli. Dat die gasto zo pour tout sur Russie ou à France. Men ik avanceer in de attaque, van Anglischen de attaque. Een infanterie de een Anglischen was dat het geval. Een artillerie normaal mee. Een infanterie was ik. Hoe niet nog gebuscht. Kan niet aan hand van gebuscht. Aber dat in de zoeken de Russinen, dan die gasten aan attaque, was sector was een Anglischen was en dat. A perse de fond no nonge niet get een Anglischen capitule quoi. En die was hond repos. En dan een cardame, eigen dik cardame, a breton. Was hond repos pas dugentives. A we nog gaat no toyo de ge ham hamion de ge ham. Deze harete ne. Je wat ene weer ook gezien. Ag presso aan tappe ba hamion gas. Mais aux cyclistes ton een alert hem waar borsum kan bieden avant gereden. We hareten hamion wat die skinnet. We alert hem camera op position wie combat wan Alman wan vast een Alman bij je torsten. Het houden dan point die weken hem het houden. Kasten hebben pre 3 kilometer pieces nou. Mais nu om die gek alle gros die cornen au soupe. Wakkie men avant-garde begin man batakken sigento. Wanneer ze henge contraattaque bij hem de sturen. En daar wat de nen van nu de niet murs. En daar is het weg.
Oam piguet daar een corps hag een digwe corps d'arme, a Bretonne daar na want you he don a hamkin woels, hag een doudu den tutlei hag een tudiu de a pont, en a recule vun is a viden, a tappe de ham prison ba ter zwart. Wil bang nu maar wam tappe gat. Get do wa ham, a form do lin den se wam tappe din wam a sekte. Hein de banken non rente. Pas am bilaag toet. Hag wie récompense ham den dan pen ein tappe ham prison, me wa tappe prison ba kilolo, ba kishin, roi. Hag een idee ham nan die eerste ham nan de ham, praat ba France. Alles het ham pemtier sa pemnons rene. Goed da la discut dieu mitrailleuse na la que ten bien balé mom. La que ba han gatine. Ala ko mitrailleuse pipin na la tem la om sans di la. Puis mam que non red. Om prison het op bin van lugen om sans de wat lieten bi prison mais mam que non red kin waar ze van lugen. En wie smeurs. Aga binnen fin non daar un officer braas dan magen. Hagen daar discute mitrailleuse dem daar e wala que bilau hamnen. Mais hin alernen la ligne que bella rigourage van die de bouw broer de bouw livre awam soudat le mal. Kan ik wel avancer in de attaque de van Anglis in de red line. Abdan moi fala soudat we viden. Awes peut-être dans le bidner. Mais ne werke lacht la. Mais det het weer waar kon la de ravitaille samskanakieu allemand door lineno bien de gasobus ou de gastro de la bordertent. Ago hamara. Se reduden saboteren toch meer. Reduden bon nam nek me sta verdammen her waar je net. En do. En als je doet de zoen ja. Hij wil kussen willen guarda redig. Zet hem schomen de morsen. Quand on commence à reculer daar, binnen finen, on commence à reculer daar. Puis l'air digas, renfort, pour mon étape prison, en un dernier dans la ligne de soutien, en un badin, à fond, à poigner, oui, d'ailleurs, un dirouille d'un. Gwenerem, les tu de un à Nice, distingue bij modderbed, non zijn die. En wie zodat allemaal aan de lijn, maar krijgen nem en wie ze les hebben taket, en dan met de ambulance die als er letten, dat wou hier, had een troep hoe net een troep hoe west aan de fond wou hier en de combatte gantual. Een bijna had die fusade op de wereld moderne lessen te arresten. We ben fino een gale kassen net down. En nu hij commence la kampje ze hele linie om hem get. En dat gaat net erin hoor. De benzine dat gedaan door naar kin. En rijden kin met balen roken. Dan met de handpies. Zet het nieuwe die witten. En wanneer je wat de retret. Bij een meus. Had hem soms gedaan. La penonze waar hem hondje tap. Hoe zou je daar? En waar rijdt. Had pijn op dan. Die is kennende agree. Free tout. Ablam de ralentissent en marche, d'avancer in zo'n warnet. Maar zo'n brimma, our joueur de Bastille, pour de bewatit. Vriendje bil me. Puis glemba avancer in ton hoppel, no attaque warnet. Oui, moi, on je pil. Mais die acht naar een twee camionen bij kennen a plein château a gare passerelle dem de Bastille bio meus dan trail banardin België. Quand be par Belgique handen. Alin bende a recule a fou hambarokken. Avait schon meer bij Belgique dat gedaan het lachte orde pitchen door den kin. A gevoer in ham banilis wie hem lacht. Was hij in Noord het aan de hormon waar ook daar. Heel een paar streebonen en tu de Belgique was in d'amnistie. Ja, wat wel voor salaire. Laten we de Nederlands en wie stu, voilà was in d'amnistie. Nieuwe camarade à personne commence à voir la rire qui ont pas de on commence à voir la rire.
Mais de doar boschet de Rocheham gaga bij de tien la plon wat gezien dan is die zo wat de zo liggen. En nou wat nees en nou. Heb je stu. Al luister weer. Met de nunnen wat doe wat zien dan is die. Maar wat door persen laat hem zo'n heiman op die torre liggen daar heiman bij. Toen de heiman. Mamke kallen nergens kallen weet mamke de zibie puur. Al België de bois wat binnen weer non niet zien lakke lesieus. A toen de bois patatas ten puur dat je met patatas draaien maar bois patatas pier pois en allemaal zitten in de waar. Heel veel praat maar zijn kent er wie je niet hebt. Zo bij pentiers een pennon zien daar. En mamke bij tambe. Bij mamke moest zitten die mooi. Aber barzingen de nunnen. En die was aanzien naar misties, mijn kwel kameraden toen de ramansen wie leemwam, want dan alleen wat ik als chef au tu de soir, maar had bin de les in de stu kwijt. Meneer wat hij de bieke barzingen. Om de bieke barz te hebben de nonnen nog afzamelen. Au geen discours hem te laten onze omliep. Abi pijnen om de Tresser France, meer weten die meer, en maar guldo, een man is ja meer dan de goeie. Agul zien renseignements wanneer die goed rebellen verpregen waar toch ze hem doen. Ze maar wel o gaten zo een man gant gahunen, en man nog niet. Ag man perme groepu, pim hoya seis, samen met hem gegannen, pure tem gannen, toen nog hier. Men allemaal doorheen draaien, heb je dat gegeven? Terwijl de schouw hier, ja zo, en wie ze lekker dik dozen te zoeken, de gasten net de bagage op België. Ja, is hem tak het zo accident het daar niet. Dienen, wat komen dat je druster plenen, drusten duur. Op weer more filmen, hij doet drie bij hen de glasje patatas, en hij had ook een glasje te brengen. Pio qualche yapino wat er nog weer. Als je met de glaskeun te bakken patatas naar. Ze dan moest je bakken patatas. Als je zien, als je die bakken patatas, dan heb je de glaskoelen zien, weet je waar leggen daar, die waar leggen bij daar, ten limbe, lood han patatas, allo dan wie ze kistelen patatas. Maar want je weer een pio dat kit. Want je moest een beetje senil, maar gewoon, nog glas wit. Was een jenden nog een groep zoenen. Hij begaar wienden. Hij schoorde. Aan elkaar maar en wil gekachelen. Ja, die gaan naar man te bieken gappen bieken met tuur zo aan mis. Des vinden daar. Ja. Ja. Dakke deel hen, want je reden heb je dakke deel hen. Zette. Je want kussen dus hij boeit hem model, hij waar hem, hij machine. Hij doet een taboe in de rook, laat wat nog gaan bij een prisonnier. Hij wordt dan bij een treden. Hij wordt omdat je bij Matthijs bij bed, hoe we kwamen bij haar in, wat is verbuurd en bis dat bedden. Hij gewoon lachen en naar beneden en om lachen, wat doet een trein en gaat gewoon lonen en gewoon lachen bij haar. Hij begaat niet en meer dan toe, meer om meer een trein. Hij gaat om die achter, die gaan maar man trein om te gaan maar hier. Hij om per se, een om per de hennetieren. Voor een nieuwe banen regio, had de regio binnen gaan. Hij om per de hennetieren binnen wat de weton dan. Had de haan om te nou bij hem zien daar. De zondagieren om mis. Bij hem zien naar ik die hem te change. Tasten douche, en wel ja de zo'n geppen en dan. Voor nieuwe tel door als we originem gaan allemaal te pompen. Want je naar Torio blauw naar Torio wel. Low en leun. Want je als een door hempen en ben je zondagieren en. Om dat de nauwen en te gaan zijn, wat on te gaan zijn en dragon nauwen. Hij bewijst, om mij stijgen te staan zien bij de haan hem te rejoindre depot daar. Hij wil zien, pompen op het depot. Daar moet een occupation. La spelen, maar laat maar la scosso uit een occupation. La spelen wat immobiliseren, la spelen naar ik moet al blijven zien daar. Een occupation daar. Met een occupation en bij Braunana. Een wat botten zie
heel just. Heel een bal. Met jou wanketude, batudo plasso, loten maar, awalake conducteur, el dewa ende hagia geni, en ayalda hagia torsin, awam sambas, awalake conducteur, gatri jessica, au fourragère, goudouang de pantassin, même ça, awan lake de gondu, moi, cultivature, moi, c'est moi, oui, ça, hier. C'est le mégot, j'ai beden en équipe. Neman tambien discadur, scrive madre. Adam tam discadur, ma pas ben, mais à fin tam ma ça. Puis de mer, on regarde, il y a cette gite. A me va désigner ton secret, un trésor et poche, poche divisible. Einen hadwa, leisko, aima. On regarde là. De on bigafte hier, mon cœur blau, on piac diponen, on immobilisme.